Hoe vier is het, Rijn? Nou, ik ben wel zo'n beetje klaar. Ja. Zal ik hem eens aanzetten? Ja. Ik wilde eerst eens even proberen met de koptelefoon. Best. Ja, maar. Urenlang dool ik door het havenkwartier. Drink in het dakkroegen. Onder het dekmantel van nacht en neon bevarren rossige vrouwen de kooien van het wrakkenskip de vraat. Mooie zonnepompen die de train ezen. Uithaljende boord van een mannen bezield, koel, de zuidelijke continenten, die op een wette kaarten van mijn ondenken schatten kruist ha. Met de naam van haar. Een tekst keer lezen en die keer voordragen. En de voordracht, het schreeuwen had zijn eigen techniek, zijn eigen wetten. En de voordracht had dat op zijn manier ik. Ik wil dingen in mijn voordracht dicteer toch wat tekst dat ik voordraag. De tekst zou wat ik omheen maat, wat ik omleeg maat. De tekst zou wat ik voeler maat en wat ik waarom nemen maat. En dat is als dat eerlijk en intens inleven uit de tekst waar is, dan komt dat gevoel bij mensen oer. En die reageert er navenant op. Zo werkt het. Met even roken. Ken je dat even? Jongen, lietse jongen, roep me waarom? Ik ben de zoon van Tjebbe Hettinga, de bekende Frieske dichter. Hij wie haast hielendal blien, maar stiert toch bekend om zijn beeldje poëzie. Zijn werk is van groot belang best voor de Frieske literatuur. Aan het eind van 2012 was mijn huid slim ziek en is kwart en nooit verstaan. Een jaar daarvoor ben ik met hem onder dezelfde ziekte verlen. Maar mijn huid kon ik het vroeger net altijd lieke goed vinden. En nooit in de hier ik het gevoel dat ik hem net goed kennen ha. Waar wie mijn huid? Om hierachter te komen, praat ik met zijn vrienden en collega's. En zal ik op zoek naar de antwoorden op mijn vragen. Hij veroordeelde nooit in de keuzes die ik maak of zo. Ik had mensen net goed soms. Of dat ik me net goed viel, of dat ik vond dat ik het net goed deed. Hij veroordeelde nooit. Nee. En dat vond ik heel knap. Want dat binnen zoveel mensen die dat kennen. Wij hebben een gevoel als binnen we broers. Hè? En dat was heel dichtbij. En hij wist alles over mijn familie en ik wist alles over zijn familie. En wij hadden hetzelfde gevoel over waar we bij kwamen. En ze hebben een geweldige liefde voor het Friese platteland. Hè? En dat gevoel dat spreekt mij geweldig gewoon. Met de geest en stof doen opwaaien de bezem van haar vage, trage zwaai. En die langzaam verdween. In die ene bij elkaar geveegde lijn. Van de door mijn ogen bevlogen horizon.
vleugel voegde zich bij de andere vleugel. En kwamen tot rust tegen de campagne van de windstille ziel. Hij die dan echt een symfonie, hij kon dan hij luisterde zo goed, jongen. En op een gegeven moment dan wist hij terug, dan wist hij ergens oors. Ja. Dan zei hij altijd, dan zou ik hem nooit. Ik zei, jongen, ik is me helemaal te pakken. Ja, doe maar ik, zei hij dan. Ik zei, en dat weet. Ja. Dat je dan samen in elkaar zitten, dat je samen waar ik op verweten ben, dat je in de samen op een in een andere wereld komen. En dat heb ik eigenlijk maar net in. Nee. Maar net in op het podium heb ik dat. Ja. Alleen bij hem zie ik dat. Hij nam alles verrekte serieus. Hij nam zijn werk ook serieus. En hij nam zelf ook serieus. En ze hebben hier net, wat een hoop kunstenaars wel hebben, geen gebrek aan zelfkritiek. Ze hebben weer buitengewoon kritisch op zichzelf. Het moest precies zo en net anders. En hij oefende dat er nog eens wegen, totdat het goed kon. Ja. En dan gingen ik de meeste optredens goed. Ik denk dat 80% van de optredens, dat Shabba nooit heel erg tevreden ben. De stress die hij van een optreden hier, merk ik thuis ook altijd. Hij koer dan wel heel moeilijk wezen. Maar ik begreep net alles wat ze hem sissen. Ik hier wel het gevoel dat mijn huid zijn oordeel kleren hier. Vooral als het om mij ging. Nou is het net altijd moeilijk geweest tussen ons. Ik ha een hele mooie jeugd gehad, mooi zwaar samen met hem en een huid waar ik altijd mijn boatje koer. Ik kon hij prachtige verhalen vertellen. Ja, ik vond het een geweldige man, een hele sensitieve man, een hele vriendelijke man. Waarvan was voorstellen dat er heel agressief werd koer. We waren op een paar moment in Parijs, waar de film getoond werd, op het Instituut Nederlandais. En toen was er een vrouw van Omroep Friesland, die maakte daar opnamen. En toen hier zijn, ik wil net dat je hem opname bent zonder dat ik het weet. En op een bepaald moment merkte dat er tijdens het eten dat hij filmen wilde. Er werd veel dadelijk zo. Hij weer woest. Door ik zeker oorloeren van dat er bedarren weer. Hij weer echt woest. Hij had natuurlijk een enorm verbeeldingskracht. Ja. Dat kwam mede, ik wel misschien, hij had natuurlijk een buitengewoon talent, maar dat kwam natuurlijk ook terug zijn slecht zicht. Hij moest op die een of andere manier, dat verwutje wat hij zich verbeelde. Ja. En daar kon hij dan wel over vertellen. Wat hè? Derde. Ja. Hoe wacht je? Ja. Daaronder in de bal. Waar zijn we? Ja. Dus letters het Maarten daarin in uitvikje letten. Ja. En dan binnen is het wezen van de drukletter, dus het negatief. Ja. En die hadden dus in die baan
uitgrafferen. En die wordt dus altijd in het zand. Even zien dat ik die vinden kan. Oh ja. Door geen mens gestoord, hè, neemt de zee het laatste woord. Pas toen ik in de puberteit kwam, ontstond er een kloof tussen ons. Ik hier steeds meer ruzie met hem. En ik had nooit goed snapt waarom. Toen ik ouder was, zag ik de andere kanten van mijn huid. Had ik iets over hem in de kranten lees, of al die mooie verhalen jerde, had ik het gevoel dat het om een oude persoon ging. Ik maakte mijn huid net zo mooi. Ik kon mij net vinden in al die positiviteit. Ik had het gevoel dat er bij ons thuis een orenman wie dan boetenhoes. Als het één wordt, voor mij, dan is het warm. Een hele warme vleugskip. Hij heeft ongelooflijk grutskop de twee bijen die er kregen hier. Ja. En daar weer ik oerzaam mooi dwanden, altijd. En hij hier zijn werk, zijn grote passie. Ja. En dat acaderen net altijd. Hè. Ik denk dat hij soms heel hut wezen kon. Op die manier. Ik kom soms ook heel erg saai en net oors. En dan kon je het soms heel bad komen. Ja. Maar vaak weer dan wat voorvallen of zo. Dan wie er iets weest, bijvoorbeeld bij camerameisken. Dan woerde het per se net, en dan stond het, dan werd ik echt lelijk. Dan woerde net dat er opnamen waren. Op video, dat de videoopnames maken waren. Dat woede net, bijvoorbeeld. Of omdat er daarvoor iets gebeurd wie een keer in het verliezen. Dat ze dat net zien, dat ze net zien hem zijn, dat ze hem filmen hier. En dat jij dat pas nou achteraf, of hij jij er wat gebeurt hier. Snap je? Ja, hij hier natuurlijk een supergoed eer. Hij jij alles wat er gebeurde. Ja. Je moet weten wat gebeurde er. Wat wie dat? Ja, kamermeisje. Kunnen we dat hier met het praten? Als hij heel erg geconcentreerd met zijn werk bezig was, dan moest ik stilte hebben. Ja. En dan moest er denken. En dan weer met talen begon. En hij had droge huishouding. Ja. Want er gebeurde al wat. Twee droge bijen en chicken natuurlijk, die ik de nodige aandacht vregen. En ja, hij weer helemaal devoted oeiend onder poëzie. Viskes netten nu de dagen. Jongens, hoe het skimmers niet, skip en skippen hoe het roer aan olivenhaven van een keer wallen. Hoe niet de golfplaten, hutten warmer wit als de stienput naast de deerstille stroom. Hoe niet de boeven van het libido, nachts in feesten is al bespiegelje, krijst toe. Neerkend op een skante, een zwarte slangenbeet, een rekkestinge vjocht mooi wetter. Zwart glas, dat die zwart lief nog zwarter maken, ten huis. Wielst het dus koud, de zeezout van de kelle hoed speelt en genot in spuitje, raas en reine lid. Ik kom er steeds meer achter dat orenmeesken ook de verschillende kanten van Tje beseren. Bij oren kon hij dus ik moeilijk wezen. Mijn huid en ik wien beide koppig. Wie is dit dan de reden dat wij zo vaak ruzie hielden? Of is de baan die een huid met je zoon had, gewoon een stuk moeilijker? Maar ik kan me voorstellen dat het net een makkelijkheid wie altijd. Omdat er hege eisen
hij is een onze zichzelf stelde, maar ik kon andere mensen. Ja. En zeker over de band. Ik heid natuurlijk. En, dus ik weet wel hoe dat gaat. En ik heb man gewoon in koppers een keertje in die jongen. Ja. Maar die ziet het zelf wel uit. Ja, precies. Nou ja, als je dat gevoel, dat heb ik dan niet. Want ik ken ook meerdere mensen gesprutsen en dood omskroost hebben. Nou, ik wil weer als een hele sensitieve huid. Ja. Of een hele sensitieve man. Ja. En ik heb altijd dat een beetje zocht. Ik heb er zelf even wat moeite mee, maar toch probeer je als dat sensitieve, dat emotionele wat kist vinden ik in die bal letter. Ja. Vooral letter. Ja. En dat is toch altijd mij net helemaal slagen. Ja. En dat zal misschien komen terug dat hij was zoals zulke hege eersken ik on het huidwezen stelde. Ja. En Ja. daar toch Ja. zichzelf zijn rol plaatste. Ja. Zoals hoe het matte in Ja. plaats van Ja. Ja. gewoon huid te wezen. Ja. Je had hier wel de neiging om te vinden dat de dingen geen moesten zoals hij het woord. Ja. En zoals hij het in Holle hier, zoals hij het zich voorstelde. Ja. Hè, dus, en dat je die dan vooral naar de mensen die er met naast stonden. Hè? Ja. Ja. Je precies. dus. Ja. En dat wie lastig met hem. Ja. Dat kon je net loslaten. Ja. Zij is er net oors, zei die al. Ja, nou, dat, ja. Maar ik denk, vooral het laatste jaar had het er heel moeilijk mee gehad. Ja. He, je bent al je de doorriet, dus hij kon op net niet meer mopperen en zich aanreageren. Hij was helemaal alleenig in dat huis. Ja. En moest natuurlijk alles verwerken wat er gebeurde tijdens het ziekteproces met je met haar versteren. En hoe die daarin stond het. En ja, eigenlijk kwam toen alles ik wel op me aan. Toen ging het eigenlijk net goed met mij. Ik ga altijd mooi leien met mijn huid hoorn. Vooral omdat wij zo vaak ruzie hien, maar het hier ik moest je slechte zichten dwaan. Ik koe ik nooit lang boos op hem bleef. Toen ik ouder was en het huis uitging, waren ons boom beter. Wij hien haast geen ruzie meer. Maar ik had het gevoel dat er iets miste. Ik haat met mijn huid bijvoorbeeld nooit hoe die lastige periode tussen ons hoorn. Ik had het gevoel dat hij emotioneel afstandelijk wie. Ze hebben weer gewoon een man die het moeilijk te dronken wie altijd op zijn diepste wezen aanging. En dat weer doe ik altijd zo. Ja. Ik wil altijd dronken weer. Nou ja, zeker doet het jong weer. De praten er absoluut net over zijn problemen. Nee, hè? Nee. Ik weet niet in welke vorm dat dan ik Welke weer... vorm het ik weer op persoonlijk vlak net. Of, want het weer doe ik wel dat hij slecht zegt hier. Ja. De kino was ruzie maar en dan stond ik achter de bar en dan pakte het bier van horen. Maar ja, hij wist niet meer wat hij pilsje weer. Precies, oké. En dat, maar dan zei hij net van ja, dat zeg ik net. Maar, dus ik dacht van ja, hij jaat steeds het bier van die lul. Oké. Dus dat. Maar zelfs in zo'n situatie... Nee, Hier niet letter. net hoor. Ja, dan wie het wel weer dat ik hem ergens dan weer trof en dat hij het dan wel zei van nou ja, dat hij net zo goed zien kon. Maar dat wie dan wel heel, dat mocht een oordeel hebben toch net weten. Ja, nee, maar dat hield wel. Doordat ze zegt, en wist ik dat die ziekte die er hier progressief is, dus dat hij steeds minder ging kennen, zit er ik weer in. En dat er daar toch zijn vaderlijke opdracht net meer goed vervullen kon, om het zo maar eens te zeggen. En dat maakt hem ook wel boos, dat hij die handicap hier en net alles dwaan kon wat de normalheid misschien bij hem wel dwaan kon.
weet het. Hij heeft wel een aantal dingen met mij deelt. Ik heb wel het gevoel dat ik dicht bij hem stond. Maar ik heb wel het gevoel dat hij dingen er net op praten woer, maar net in. Dat de dingen van hemzelf houdt. Dat leidt nogal diep. Ja. En dan zie je daar net op praten wil, omdat het denkt dat het ik net in eerste instantie van Safira dat zelf weet, maar zijn dichtzin te maken heeft. Nee, want dat wie het, hè? Dan praten we er net over. Nee. Ja. Maar toen merk ik wel van, er zit nog zo'n soort lagen in die familie die ik nooit, werkend met Tjebbe nooit door de hand heb. Nee. En dus ik heb een gedeelte van hem zien en een gedeelte van hem mooi maken. Maar dat gedeelte van die familie, wat er al gebeurd is en hoe dat al precies zit, dat weet ik net al precies. Snap je? En daar heb ik nooit op praten wonen. Er binnen in de jeugd van mijn huid dingen gebeurd waar hij nooit op praten woer. Hek net maar mij. Pas nooit zien versteren ben ik er in gesprek met de familie achterkwamen dat zijn mem zelfmoord pleegd had en dat hij een jongere broer verlenen is. Ik kreeg hij in deze periode te jaren dat hij blind worden zou. Mijn huid praat hier maar geen over. Zat dat vaak in de boerenfamilies gong. Zijn er nou wel hele concrete verwijzingen naar die toch dramatische gebeurtenissen? Regels die daar, als we dat weten, zo naar verwijzen? Nou, er zijn wel enkele gedichten waar dat zeg maar ontipt wordt. Ja. Ja. Zoals als de vreemde kusten heeft, Ja. daar komt een oerstutse mem in voor. Nou ja, ik bedoel, nou ja, hoe kun je dat lezen? Dat kun je op verschillende manieren lezen. Ja. Onder mij, zeg maar, de klassieke verwijzing. Ja. Ja, het laat erin, maar als je het net inlezen, wel goed ik net. Hoe is die slechte zicht, ha ik hem wel eens wat vregen. Maar hier gong dan ik al gauw een doorticht. Ik weet dat ik eens een mooie maait iets daar maar terras ziet en toen kwam je hem te sprake en dat dat het hier nur ik zou met ze binnen als agreurt. Ja. En ze binnen als ze oud en dat ik hem eigenlijk vertellen moest hoe je hem eruit zeggen. Ja. En wat ik van hem vond. En dat hij daar super wat van schrok. Ja. Want dat wie natuurlijk wel te weten aan zijn slechte sjen of net sjen. Ja. Hij had je net opgroeien, jongen. Dus in zijn beleving wien je hem er gewoon iets bij. Het boek dat alle letters uit wij wisten. O, witte bibel van verbliende onschuld. Maar het paradijs van verwondering houdt geen verblijf onder het sneeuwtek van het tijd. Dat al preuvelen een stem is in tempel van hoop. Jong, lietse jong, roep me, roep me. Waarom? Waarom? Dank u wel. En we kennen zelf niet eens. Hè? Dat is al heel moeilijk om die zelf te kennen. Hè? En dan moet je zelf weer kennen, was een oor kennen. Of leren kennen. Het diepste, daar komt misschien nooit achter, maar er komt wel een hoop te weten. En daarmee komt er wel een hoop te weten naar jezelf. Ik begon deze ziektocht naar mijn huid om erachter te komen wie hij wie. Waarom hier hij verschillende gezichten? En waarom wie hij zou sluiten?
Op sommige vragen heb ik een antwoord voen. Maar ik ben er ook achter dat ik net alles hoef te weten. Een persoon had gewoon verschillende gezichten. Ik heb verschillende kanten van mijn huid zien. Ik vreeg je mij nou al hoe vier ik nog ziekje mat. Ik ken de meeste kanten van mijn huid, die hem makken tot sativie. Ik had het gevoel dat tot ik verder ziekje, ik mijn huid, zei ik hem koe, steeds meer uit het eer verlies. Het jet ik bij het opgroeien, dat is zelf ik een hele hoop voetstappers. Net alleen de orden, maar zelf ik. Ja. Maar er was zelf ik net over een aantal dingen praten, en toen wist dat eigenlijk wel worsten. Ja. En die orden aan het wel. Er is een hele natuurlijke kloof die langzamerhand oerbruggen wordt. Klopt. Maar ja, daar moest wat tijd voor hebben. En die tijd, ja, die heeft zo net. Wat we meer tijd hien, leerde ik misschien nog een andere kant van mijn huid kennen. Wij hebben elkaar net als volwassenen kennen. Ik wie ben en Tjebbe wie huid. Ik hier zo graag mooi hem deze film maken. Of hem kind leert als vreun in plaats van huid. Wien we bij gelieks maar een keer te jaren dronken worden. Maar ik mat het dwaan, maar het ontinken dat ik van hem ha en de verhalen die door hem verteld worden. En die binnen de genoeg.